Niet zo ver hier vandaan woont een mier. Zij woont in een doos op de grond, want in de doos zit ze veilig. En ze blijft er droog. De regen kan niet in de doos. De mier werkt elke dag heel hard. Zij komt dan moe terug naar haar doos en meestal eet ze dan wat. Daarna kruipt ze in bed en soms kijkt ze nog wat door het raam. Naar de maan en ook naar de lichtjes van de fabriek. Die fabriek staat echt heel ver weg. Het duurt erg lang om er naartoe te lopen. Maar toch droomt de mier ervan ooit naar die fabriek te kunnen gaan. Want in de fabriek wordt namelijk de lekkerste siroop van de hele wereld gemaakt. En siroop, dat vindt een mier erg lekker. Ook vandaag heeft de mier weer hard gewerkt. Ze wil iets eten. Maar wat nu? De pot siroop is leeg en ze heeft zoveel honger. En vooral heel veel zin in siroop. De mier kijkt door het raampje van haar doos. Ze ziet de fabriek van de lekkerste siroop van de wereld. Wat staat die fabriek toch ver weg van hier, denkt ze. Zou ze naar de fabriek stappen? Maar ze is al zo moe van het werken. Het wordt al donker, de regen tikt op haar doos. Kon ze zich maar naar de fabriek toveren? Of kon de siroop maar tot bij haar komen? Even gaat de mier naar buiten, maar de regen maakt haar nat. Ze kruipt snel terug in haar doos. Plots ziet ze aan het eind van de straat een soldaat marcheren. Hij heeft aan elke voet een grote laars. Die zijn heel handig in de regen. Een soldaat is er om iemand te helpen, denkt de mier. Zou de soldaat met de hele grote laars voor een kleine mier siroop willen halen? Helemaal naar de fabriek en ook door de regen? De mier wil het de soldaat vragen. Ze holt door de regen van haar doos tot bij de soldaat. Wat is hij groot? Zijn laars is groter dan haar doos. Hoe kan hij haar zien? Hoe kan hij haar horen? Meneer soldaat, roept ze voorzichtig. Meneer soldaat. Maar de soldaat hoort haar niet. Met grote stappen zet hij zijn voeten één voor één in de regen. Plets, plats, plets, plats, doet zijn laars. Het water spat hoog op. De mier wordt helemaal nat. Meneer soldaat, roept ze nog eens. En nu veel harder, maar hij hoort haar niet. Op en neer gaat de soldaat. Hij gaat van de ene kant van de straat naar de andere kant. Hij stapt van de muur tot de lantaarnpaal aan de andere kant en terug. Zijn schaduw valt op de muur. De schaduw wordt steeds groter als de soldaat dichter bij de lantaarn komt. Als hij ervan weggaat, wordt hij kleiner en groter en kleiner en groter. Plets, plats, plets, plats, doet zijn laars. Maar de soldaat hoort hem hier niet. Hoe kan ze dit oplossen? De mier heeft een idee. De soldaat hoort en ziet een kleine mier niet. Maar als zij nu ook eens een grote schaduw maakt, dan ziet hij haar misschien wel. De mier kruipt zo snel ze kan langs de lantaarnpaal omhoog. Ze zet zich tussen het licht en de muur. En nu staat haar schaduw ook op de muur. Wat lijkt de mier nu groot? De soldaat komt naar de lantaarnpaal. Hij heeft nog niets in de gaten. Hij draait zich om en doet enkele stappen naar de muur. Plots ziet hij naast zijn schaduw de enorme schaduw van de mier. De soldaat schrikt. Waar komt dat vandaan? Denkt hij. De mier probeert met gebaren te vertellen dat ze honger heeft. Ze wijst naar de fabriek waar de siroop wordt gemaakt. De soldaat begrijpt er niets van. Hij draait één laars naar de lantaarnpaal. En dan draait hij ook de andere laars. Hij kijkt en kijkt.
en dan ziet hij ze zitten. Wat wil jij mij vertellen, kleine mier? Vraagt de soldaat. Hij houdt zijn oor heel dicht bij haar. Hij hoort een zacht gefluister. Wil je dat ik iets voor je doe? Vraagt hij. De mier knikt ja en ze wrijft over haar buik. Heb je honger? Gaat hij door. Weer knikt de mier. En de soldaat vraagt verder, tot hij helemaal begrijpt wat de mier wil. Siroop. Uit de fabriek. En of hij haar wil helpen. Ik sta voor jou paraat, zegt de soldaat vrolijk. Met grote passen stapt de soldaat naar de fabriek met de mier bovenop zijn schouder. Wat gaat dat snel? En gelukkig kent de soldaat de baas van de fabriek. Hij vertelt hem dat zijn vriend de mier gek is op siroop. En vooral de siroop die wordt gemaakt in zijn fabriek. Die siroop is de lekkerste van de hele wereld. De baas is zo blij dat de soldaat en de mier een grote pot siroop krijgen. Dit klinkt de mier als muziek in de oren. Ze danst van blijdschap. Met zijn grote laars stapt de soldaat door de regen van de fabriek terug naar de doos. Samen proeven ze van de lekkerste siroop. Maar nu is de mier echt wel heel moe. Haar ogen vallen toe. De soldaat dekt haar zachtjes onder en fluistert in haar oor. Vanaf nu breng ik jou elke week een lekkere pot siroop.